De stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen is moandeitemoarn iepen. Jeder stemmen kan op meerdere locaties in zowel Noord-Oost-Friesland als Dantumediel. Noord-Eerst had ek een letterlijke stembus die troch de gemeente riet. En dat bevalt de stemgerechtigden goed. Ik vind het had wel wat hier in eigen dorp. En het stimuleert misschien toch nog weer mensen die het misschien oors dan net heen gaan. En ja, ik vind het heel mooi. De gemeente Noord-Eerst zet de mobiele stembus in. In plakken waar het normaal geen stembureau te vinden is. Het stemmen dichterbij de mierskip krijgen. De mensen echt zo vol mogelijk mogelijkheden aan om te stemmen. En de mensen zo makkelijk mogelijk te maken. En daarom zit sowieso het vervroegde stem. En nu bent ik echt op plakken waar het normaal net een stembureau is. Dus dan promoot je toch wat om de mensen daar wel warm voor te krijgen. De opkomstcijfers in schatten bloot van tevoren dags een wilde gok. We hopen dat er zo vol mogelijk komen. Hè? En vorige verkiezingen in 2018 wien dat er 46%, dat weer net een hele hoge opkomst. Dus we hopen in ieder geval dat we daar deze keer wel boven komen. In het gemeentehuis van Dantumediel wien de eerste stemmers er ook al betiid bij. In Dantumediel hopen ze mij het jeder stemmen in de drie grote dorpskernen de spreiding zo optimaal mogelijk faciliteren te kunnen. We hebben voor 3 plekken kiezen zodat wij in alle grote dorpskernen in Dantumediel vestigen binnen met een vervroegd stembureau, zodat mensen in de gelegenheid binnen om daar te komen. Mensen kunnen hier dan gewoon de hele dag terugjochten? De stembureaus binnen hier van 11 tot 9 uur, krijgt zoals een regulier stembureau op woensdag. Ook de opkomst in Dantumediel is koffiedik, maar ook in die gemeente hopen ze op hegere cijfers als oren keren. Gemeenteraadsverkiezingen zijn vaak wel de verkiezingen die net heel druk bezocht worden. Binnen lager als de Tweede Kamerverkiezingen. We zitten vaak rond de 45-50% werd dat rondskommelt. En we hopen wel dat het dit hier hoger wordt. En daarom ook nog een oproep als je nou nog twijfelt. Kom wel om te stemmen, want de gemeente zit lokaal het dichtst bij de mensen en die beslist door de dingen die lokaal gebeuren. Als je daar graag invloed op hebt willen, jou dan jouw stem aan de partij die je het dichtst bij jou zit. Als je denkt van, op waar moet ik dan stemmen, vul dan de stemwijzer in die op de website van de gemeente Dantumediel staat.